NEC oefent in Estepona tegen Sparta, maar Peter Hiballa kan niet tevreden zijn over de eerste helft. Debutant Jordan Larsson loopt er verloren bij en NEC creëert eigenlijk helemaal geen kansen. Sparta komt met 2-0 voor, onder andere door deze treffer van Spierings. Maar de diehard fans die zijn meegereisd zien een betere tweede helft, mede dankzij de entree van het supertalent Ferdi Kadıoğlu. Uit een hoekschop van de 17-jarige scholier kopt Julian van Haken de 1-2 binnen. En NEC blijft gevaarlijk, ziet ook trainer Peter Hiballa, want hier is bijna de 2-2 van opnieuw van Haken. Maar uiteindelijk trekt Alex Pastoor met 3-1 aan het langste eind tegen zijn oude club. Ja, tweede helft heel goed. Goed gespeeld. De eerste helft niet zo goed gespeeld. Maar we hebben echt gemixt. Also, ik heb niet A en B spelen laten. Echt zo gemixt. En ik moet toch zeggen dat de betere spelers vandaag in de tweede helft waren. De tweede helft heeft Sparta eigenlijk helemaal niks te zeggen. Domineren wij heel de tweede helft. En nog veel kansen gehad op de paal. Ja, had veel meer ingezet. Wat jou zelf betreft, volgens mij nog een penalty moeten hebben. Ja, ik weet niet wat ik nog meer zou moeten doen om een penalty te krijgen. Hij trapt me van achter en was een goede actie, alleen hij geeft hem niet. Als hij maar in de competitie wel geeft. Ja goed, grote oefenwedstrijd team wonen, maar denk ik niet meer deze leven in deze seizoen. Maar dat is ook niet belangrijk, Willem II is belangrijk.